Het wordt echt totale terreur aan het einde van de oorlog, want ze zien dat ze die oorlog gaan verliezen. Nederland was bezet, maar nu moesten de Duitsers ons land nog onder controle weten te houden. Hoe ze dat deden? In deze aflevering kijken we naar Duits bestuur. Ja, na de overgave van Nederland aan Duitsland werden we eerst onder een soort militair bestuur gezet. Dat is in Frankrijk eigenlijk de hele oorlog geweest. Dat was hier maar een paar weken en toen werd er een ambtelijk bestuur aangesteld. Dus eigenlijk een zogenaamde Rijkscommissaris, dat was Dr. Seyss Inquart. De Rijkscommissaris kun je eigenlijk een beetje vergelijken met een soort minister-president. Hij was de hoogste machtshebber van het bezette gebied. En hij was ook de directe contactpersoon met Hitler. Dus Hitler gaf direct opdrachten aan Seyss Inquart wat in Nederland zou moeten gebeuren. En de voornaamste taak was dan ook dat alles ordelijk moest blijven en dat hij toezicht moest houden op het ambtelijk apparaat. Seyss Inquart die werd wel een beetje sceptisch bekeken. Vooral in het begin in mei is er een toespraak geweest waarin hij echt zei: we willen geen ruzie, we zijn niet haatdragend, we willen graag het Nederlandse volk opleiden, dat ze eigenlijk gelijkwaardig worden aan het Duitse volk. Alles helemaal lief en aardig, maar goed, dat was natuurlijk niet zo, want we kwamen onder een dictatuur van de Duitsers. En Seyss Inquart die was een Oostenrijker die Hitler goed geholpen had eigenlijk in de tijd 1938 dat Oostenrijk bij het grote Duitse Rijk werd toegevoegd. Hij kreeg al snel de bijnaam 6 1/4, want hij had in 1928 een ski-ongeluk gehad in Oostenrijk. En hij liep aan één been, liep hij daardoor mank, dus ze noemden hem 6 1/4. En er werden allerlei grapjes over gemaakt in die tijd. Die moest eigenlijk proberen die orde hier weer te blijven handhaven en ook toe te zien dat het ambtelijk apparaat van Nederland zoveel mogelijk doorwerkte. Het ambtelijk apparaat deed dat ook best goed, want in 1937 had de Nederlandse overheid een advies uitgedaan naar de ambtenaren dat als de oorlog uit zou breken en we zouden bezet worden, dat ze zoveel mogelijk door moesten werken om... Dat was dan in belang van de burgers, dat alles zo goed mogelijk doorliep in het dagelijks leven. De Rijkscommissaris. Manche Eigenschaften des deutschen Volkes, die Eigenschaft des Soldatischen, des Kämpferischen, die werden euch begreiflich werden, wenn ihr euch vor Augen hält, dass das der unendliche Menschenwall war, der hier immer gestanden ist durch Jahrhunderte, schon ein Jahrtausend kann man sagen, um zu verhindern, dass das, was da heranrollt, über uns weggeht. Wij kregen onder de Rijkscommissaris vier generaalcommissarissen voor verschillende departementen, waaronder eentje voor de openbare orde en de veiligheid. Die viel onder Rauter, een bekende naam die je vaak hoort in de oorlog. En dan was er ook nog een afdeling voor algemene zaken. Die moest vooral kijken dat de Nederlanders gelijk geschakeld werden met de Duitsers. Dus dat wij ook op het nationaal-socialistische systeem zouden nalopen. Dat wilden ze eigenlijk zo natuurlijk mogelijk laten verlopen. Dus niet onder dwang. Dus ze probeerden echt met goodwill ons Nederlandse volk op de Duitse gedachten te krijgen. Er was nog een afdeling die ging over de Verwaltung, heette dat, en Wirtschaft. Die gingen over de wetgeving in Nederland en justitiële aangelegenheden. En er was nog een afdeling die ging echt over de economie en de bedrijfsvoering, zeg maar. Dus die moesten proberen vooral de hele Nederlandse economie in dienst te stellen van de Duitse oorlogseconomie. Naast dat bestuurlijk van door de Rijkscommissaris en de generaalcommissarissen was generaal van de luchtmacht Christiaanse, die was verantwoordelijk voor het hele wel en wee van de Weermacht. De SS en de SD vielen onder Rauter. De SS was eigenlijk, waren dat de lijfwachten van Hitler van oorsprong, de Schutzstaffel, een soort beschermingseenheid van Hitler die later uitgebreid werd in politieke afdeling en een militaire afdeling. En de SD was de Sicherheitsdienst, dus eigenlijk de veiligheidsdienst. En Rauter had als taak dan de openbare orde te handhaven en de veiligheid. En aan het einde van de oorlog wordt die
afdeling heel berucht, omdat ze dan echt veel meer terreur, het wordt echt totale terreur aan het einde van de oorlog, want ze zien dat ze die oorlog gaan verliezen. Dat ze de mensen niet meer meekrijgen en gaan dan met geweld proberen hun zin te krijgen. Je had dan de Sicherheitsdienst, maar ook de SIPO, de Sicherheitspolizei. Die twee leken heel erg op elkaar. Het was best lastig, ook voor de Duitsers zelf, waar hielden de taken op van de SD en waar begonnen ze weer van de Sicherheitspolizei. Die waren vooral bezig om verzetsgroepen op te rollen en andere, alles wat weerstand of verzetsdaden die gepleegd werden tegen de Duitsers, om daar de daders van op te speuren. De taak van de SS en was vaak een meer militaire taak. Daarnaast was er ook nog een groot deel Duitse luchtmachtpersoneel hier, want we hadden natuurlijk geallieerde bommenwerpers die over Nederland kwamen richting het Ruhrgebied of andere grote steden in Duitsland. Die probeerden ze in Nederland al eigenlijk naar beneden te schieten, dus we hadden hier ook best veel Luftwaffe-personeel in Nederland rondlopen. Nou, de gemeente werkte eigenlijk zoveel mogelijk door. Die kregen natuurlijk wel heel veel instructies. Er kwamen zogenaamde verordeningsbladen uit, waarin steeds weer nieuwe regels die de Duitsers ons oplegden, werden gecommuniceerd. En het ambtelijk apparaat dat gaf eigenlijk weinig weerstand. Zoals ik al eerder zei, dat het in 1937 die opdracht had gekregen om zoveel mogelijk door te werken. Voorkwam ook dat er eigenlijk meteen Duitsers op die posten van die ambtenaren werden gezet. Kijk, als we heel erg tegen hadden gewerkt, dan hadden de Duitsers meteen die posten ingevuld door NSB'ers of pro-naties en Duitse beambten. Er waren natuurlijk ontzettend veel Duitse beambten in Nederland. Die moesten ook allemaal huisvesting krijgen. Daar had je ook weer een aparte afdeling voor. Het heette Heim in Holland. Die zorgde voor de behuizing van deze ambtenaren. En het cru is eigenlijk dat alle woningen van Joden die leeggeroofd waren, die meubels werden allemaal getaxeerd. En Duitse ambtenaren konden of vaak die huizen huren of de meubels tegen vergoeding van taxatiewaarde. Veel burgemeesters bleven gewoon op hun post zitten. Alleen toen de oorlog vorderde en er kwamen nieuwe vacatures voor burgemeesters, werden ze toch eigenlijk altijd wel meteen ingevuld door een NSB-burgemeester. Dan wist de Duitse bezetter, dan hebben we meteen iemand die daar de leiding heeft die helemaal in ons gedachtegoed is. En ook waren er natuurlijk burgemeesters die op een gegeven moment weigerden bepaalde acties uit te voeren. Die weigerden bijvoorbeeld mensen op te laten pakken en die doken dan zelf onder. Of die werden dus uit een ambt ontheven en meteen weer door NSB-burgemeesters vervangen. De Duitsers leken Nederland goed onder controle te hebben. Maar wil je daar meer over weten? Kijk dan eens in de beschrijving van deze video en abonneer natuurlijk op het kanaal om op de hoogte te blijven van de serie. En dan zie ik je graag bij een volgende aflevering.